De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd gingen de Farizeeën onder elkaar beraadslagen hoe ze Jezus in zijn eigen woorden konden vangen. Ze stuurden hun leerlingen met de Herodianen op hem af met de vraag: Meester, wij weten dat gij oprecht zijt en de weg van God in oprechtheid leert. Gij stoort u aan niemand, want gij ziet de mensen niet naar de ogen. Zeg ons daarom, wat dunkt u, is het geoorloofd belasting te betalen aan de keizer of niet? Maar Jezus doorzag hun valsheid en zei: Waarom probeert gij mij te vangen, gij huichelaars? Laat mij de belastingmunt eens zien. Zij hielden hem een geldstuk voor en vroegen hun: Van wie is deze beeldenaar en het opschrift? Zij antwoordden: Van de keizer. Daarop sprak hij tot hen: Geef dan aan de keizer wat de keizer toekomt, en aan God wat God toekomt. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, een mooi evangelie en het venijn zit helemaal in het begin. Hoe ze Jezus in zijn eigen woorden konden vangen. Waarom? Waarom willen ze Jezus vangen? En wel daarom, omdat Jezus het heeft over aan wat God toekomt. En dat, goede vrienden, dat bent u. U komt aan God toe. Belasting betalen, of we het nou graag doen of niet, moeten we gewoon doen. Maar ook dat goddelijke niet vergeten. En daarom kijkt u ook vandaag. U komt aan God toe. En om dat te ontdekken in je leven heb je vrijheid nodig. Vrijheid. Mensen die van je afblijven. Mensen die zich niet met je bemoeien. Je hebt vrijheid nodig. Je moet in je waarde gelaten worden. En je bent zelf aan zet. En dat, goede vrienden, dat is waar Jezus op duidt. Die Farizeeën, die Herodianen, ze zaten op die mensen. Met allerlei wetten en regels waar ze aan moesten voldoen. En tussen die regels, daar zaten ook hele fijne regels tussen, wat hun geld opleverde. En zo brachten ze die mensen eigenlijk van hun stuk af. En dat kennen we allemaal, als mensen ons van ons stuk afbrengen. En Jezus die is nou juist in die wereld gekomen om dat niet te laten gebeuren. Om dus bij God te blijven. En dat, goede vrienden, dat is de opdracht waar we altijd weer voor mogen bidden. Dat wij mensen mogen zijn die zich niet van hun stuk af laten brengen, maar die liefde van God zoeken. Hij laat zich ook vinden en dan mogen wij die liefde uitdragen. En dat is een van de mooiste opdrachten die we hebben in ons leven. Amen.